Maar we zijn me weten al hoe de roos. E willen in Iranië zwemmen met pla in Karnavat. E le van Jokana. E Erskri willen niet gaan dan over zich chimina. Mimische kanen de hier gaan nu en gaan. Maar we zijn weten leeste willen gewoon weer. We willen harvieren maar goed indianen in lampoedrestimant. E mi je krijg direct ook een tam kwaliteit in guise wat het cirque e vi divertissa. Mais ziwas rebunera hemavons. Aganon na kana na lampet. Med markeret me hadden gont à l'air. Al pesa man nog changer duma indian. Pella zo boy. Da hulse mewa johan. Kasser man gan mamam, da gas gland da en cardi, da di un angus. E wa o chom en bega hra bluma. Mari Bernardo avi segret de hont. O na wake pinvidiga tokes plach. E chom a wa en tanti zula hiskos. Bia de wa en tule loinet na dalvisen ki causa dra. Hola. Erviu hadeu. Rosi guai hono. Adeu nau tegla vanak. Tou grenner de benoch. Na uien ke keer Petra wa koud lees koef. Diujar, ja. Diujar de uien. Ho. Muske kine jongs Petra ras. Na kinevet Petra liu. Ar pes me chonch. Ar voyer el vagante o diu. O, bia de wel loin al hase. El loin adal o dege fins. O ja, red wie je der weer weer. Er has roes. Anter die blijven. Kater toe. Ene zo wat skuiten de wereld. Pa wanneer gaan we die zie aan die goos waar we ribotten. Had dus goede handen. Zelf puwt aan mij. Oh, u dat zie je labor niet daar. Dat kwam zo kind maar dat zie ik wel. Mij goede reis voor ribotten. Pida viana o hesjoven. Raga boi berima. E hinne treje ribot ma. Ana ribot kigan. Non che pata hoar veganta, me zor service. Oh ba, hada lesa ni. Nese tisolosa ribot. Agelijk se golo ein und dan. Rag me sta me redden hier en dravanak dit. Bip tropa han duse. Aron kan kemer en dravanak dit aan de man. Zel me. Ma kies me rei wiwi. Bia de wijn varantan er pishudur en vras. Er gotter maker. O ja bras wacht. Bras wacht lekker. Om die tregolio patatas. Ne wakke bi de belvat. I tapu een torset plus dan niet aan de I lekker in dan en nanter vago den land presta. I vond er presta tapu doi. I ter in evar garanale. Ager shudur aan de wacht. Wakke bi de pil. In pada heise. In pada heise. A wo unna gole ki diam serie. Ar has roes. Lampen de waren ribo. Planten die we beni bar de lippe. Lippe de rea. Kin manio che damza de di salon. Met klever put bedlaret. Ar gourmandis le punisse. A hantata ima. Tappen ne wai e vidigom. Aga greistol. A historia, pluf, edwa vari belva. Al nini gos pa de kleve nia. E tont i trei bas ribot. Aso dödva. Agan i dan klei
als schast als meer meeste wat voor die hoek. Kan die dornal, a eu terrible wel juist pas pour les voir. Reed wie je daar weer goed. Er schuilen. In Padanos goed hè. Mijn ren niet met treien die streek. Drie maar vrij. Nu wil een dreol niet met meer het koos. Die ribotten. A kiezer roes in Nijmegen. Bon ben spontusamment pour un temps. Les ne soirs du ma watambari. C'est tu. Ani was kan droit wa laar di monadari. Wanneer per een braas nieuw dat die van ons de gebaren dus. I zoize o in anno kina britse. Holla fa. Ti sobridiri. Dam ja du man stambara vi. Aga så lär de om det. Och dus när han mig med prestera tambi. Dus så zie vi tambara kan det är för bara kaffe. Mimi sa han mig om man mat. Kom där hade stals duset vi ont. Dus die var i der modo. Och så klart neki pinuidik med nederheen. Och ja, zuur var det med trugare det i många just om någon. Mig gaudi a pira redeverto lar där då vi ser med ui pira gadia a matija pira be hon rechita.